Hallo iedereen, hier ben ik met een nieuwe aflevering. Ik ga Mount & Blade spelen, The Clash of Kings, dus dat is van Game of Thrones. Ik vind het wel een moeilijk mod, want je kunt gewoon geen troep recruiten, enkel als je 100 renown hebt. Dat is wel moeilijk om dat te krijgen in het begin. Okay, you go for a stroll in the streets of your hometown when you hear that King Robert has been gored to death by a large boar. The fishmonger that you're speaking with tells you that Eddard Stark, the hand of the king, tried to usurp the throne, but the valiant king Joffrey's advisor managed to foil his plot, and peace has surely been restored. However, a few days later, a weary travelers arrive with more news. Following the imprisonment of Lord Stark, the northern lords march south to defeat the Lannister and free their liege. They ambushed the army of the Kingslayer, routed his forces, and captured Ser Jaime. After which they broke the siege of Rhaegar. All of a sudden, the odds seem to be turning against Joffrey, and his name is no longer shouted in the streets. Making a quick decision, you decide to strike out, hurriedly selling off your meager positions to a fat innkeeper and begging only the most essential. You finally feel like you control your own destiny, and whatever course you take, great deeds await you. Okay, dat speelt zich af in seizoen 1, denk ik, van de serie, waar Ned Stark gevangen is en Robb Stark net het leger van Jaime Lannister heeft verslagen. Oké, dus ik ben... Mijn gender is male en ik ben een... Mijn vader was een... Man-at-Arms. Ik was een... Craftsman's Apprentice. En dan was ik een... Ben ik een... A blacksmith geworden. En ik doe het voor Wanderlust. Dan krijg ik 4 Iron Flesh, 3 Power Strike, 3 Spotting, 1 Inventory Management en 1 Trade. En 230 goud. En zilver. 105, ja, oké, dat is wel goed. Oké. Je strength moet al heel vrij hoog zijn met deze mod, want anders kun je echt geen deftig equipment gebruiken. Dus ja. Ik wil een paard hebben, want dan is het wel echt veel makkelijker als je een paard hebt. Oh, je naam, ik heb niet meer nagedacht. Ik ga gewoon... Want ik ga een Ironborn Raider worden. Dus... Oké, gezicht. Zoals je kunt zien, het is als Targaryens hebben. Ja, deze is goed. Oké. Ja. Wat een goed wapen. Een dikke hamer. Ja, kei traag, man. Ik noem iets. Nee, enkel die hamer of wat. Zie hoe traag dat die gaat. Normaal ben ik niet zo slecht. Normaal ben ik niet zo slecht. Oké. Okay. Ah, you're awake. It's good to see that you can still walk. You're lucky that you came along. I had been speaking with the castle guards when you heard the sound of the fight. I went to see what was happening. We didn't arrive in time to prevent you getting knocked down, but we may have saved you from getting your throat cut. Now, maybe you can help me. You seem a little disoriented. I don't know where you are or where you're from, and to tell you the truth, I do not care. I'm just a simple merchant, and I've learned anything, it's that the merchants are at first to suffer in hard times. So I'm planning to travel to another country, a peaceful and rainless. I hope I have heard that in the free cities, gold flows from watery fountains, so maybe I'll go to try my fortune in Pentos or Volantis. Ja, bla bla bla. Oké. Ik ga eerst even een wapen kopen misschien. Een deftig wapen. Allee, deftig, een beter wapen. Want dit. Is er iets goedkoop? Ja, dat vind ik wel beter, die klop. Ziezo. Want met die grote hamer kan ik niks meer doen, dat duurt veel te lang om mee te slaan.
Greetings, fellow traveler. By any chance, could you offer me a helping hand by the kindness of your heart? That depends. I shall tell you, but know that it's a tale of gross iniquity. I warn you in advance, lest you are of choleric temperament and so become incensed at the injustice done unto me that you do yourself harm. I'm by training a master of the citadel, but condemned by the jealousy of the thick-headed archmaster of my brotherhood to make my living as an itinerant barber. I was hired by a merchant of Ashford, the curious son, who fell into a coma after a fall from his balcony. Ah, did we think of any month? I successfully bent the patient's skull to reduce the cranial swelling, but the family ignored my advice to treat the ensuing fevers with a tincture of willow bark, and the boy died. Father, rather than reward me for my efforts, charged me with sorcery, me, a maester of the citadel. Such is the ignorance and ingratitude of mankind. The reverence for former maesters accused of sorcery is, I fear, not all it could be. Oh wow, the light of wisdom. It's often darkened by the ignorance and stupidity of men. Well, you could travel with us, but you'd have to be able to fight in our battle line. This is the stem van Bjorn. As I told you, I'm a surgeon, not some silk-robed archmaester who have never touched a body. I can get my hands dirty. Look at them, they're dirty this very moment. Should you ever be in need of a keeper of ravens, my lord, rest assured that I could have no trouble filling such a position. Just as I could teach any son you might have the history of the world, the conquest of Aegon, the fall of Valyria, the Blackfyre Rebellion, even the War of the Vulture King. My repertoire is endless. I might well be able to act as your confidant in matters of economics and trade as well. My training was almost complete when I was expelled from the Citadel. Then welcome to our company, Maester Biden. Goed, give me a few moments to prepare and I'll be ready to move. Maar dus zoals ik al zei, kan ik geen troepen recruiten. Maar ik wil ook geen die celsoort crossbowmen doen, want die zijn echt fucking duur. Dus moet ik naar een ander dorpje gaan en zien dat daar levies zijn om te recruiten ofzo. Want zoals ik u ga tonen, kan ik geen peasants recruiten omdat ik 100 renown daarvoor nodig heb. 5 looters, ik zie dat ik die aan kan. Hè. Ik hoop dat ik ze aan kan, anders kan ik al direct opnieuw beginnen met recorden. Ik heb wel geen deftig wapen, maar sneller dan die hamer. Nee, dan die maul, waarschijnlijk noemt dat. En Brinden. Ja, dat zijn toch niet veel doen. En Brinden Storm, dus ik denk dat dat een bastard is van de Stormlands. Ik weet niet zeker, ik ga er gewoon vanuit. Ah ja, want als je nog niet weet, in Game of Thrones zijn we de bastaarden zo naar ja, het gebied waar ze geboren zijn. Zowel als je in Noorden bent geboren, met je Snow. In Dorne met je Sand. Ja. Ja, zoals ik al zei, Brinden is al direct dood. Heel nuttig was die man. Oh, ze hebben geen pijlenboog, daar ben ik echt wel blij om. Dat is echt geneukt. En dan heb je die meesbrand staan, krijg ik zelfs gevangenen, denk ik. Oh, fuck. Nee, je mag niet weglopen. Ja, die gaat ontsnappen omdat ik super traag ben. Misschien raakt hij vast achter die bomen, hopelijk. Oké, maar dus de eerste veldslag. Dat ging goed. Normaal gaat het nooit zo, want normaal zijn looters met bogen en dan ben ik echt genaaid. Want dan headshot had je altijd en ben ik dood. Dus dat is echt slecht. Oké, die is ontsnapt. En dat ik 4 gevangenen krijg zelfs omdat ik de mace. Ja, 4 wounded. Heb ik goede loot? Nee, een axe die meer damage doet. Bent arrows, pole arms, en kan ik dat ook gebruiken. Ah, een club, die ken ik, ja dat ken ik toch wel. Oké. Okay. Ah, Brinden is level om. Ah nee, ik ben omhoog. Oké, okay. Ik ga mijn charisma omhoog doen en misschien een puntje in athletics zodat ze minder snel weglopen.
Oh ja, misschien kan Brinden dat gebruiken. Het was zeker geen slave trader of hoe dat ook noemt. Nee. Let me see your equipment. Wat is correct site maar. Oké. Okay. Ja, oké, okay, mag je de Weeping Town en een spullen te verkopen. Direct 200 coins. Mooi. Ik ga naar Tyros. Je kunt wel Tyrosi troepen kopen. Oh, 6 looters, daar ben ik niet zeker van dat ik ze aan kan. Je kunt Tyrosi troepen kopen, maar die zijn duur. Ik weet niet of die duur zijn, want ik heb nooit andere troepen kunnen recruiten. Maar die zijn niet zo goed. Oh, is het melee, maar spijtig genoeg kan ik dat niet. Hedge Knight zijn ook duurder dan die andere. Allee, ik zal eens de melee joinen, hè. Misschien lang ik het volhou. Heb ik mijn eigen spullen? Ja, ik heb mijn eigen spullen. Ik ben direct dood dan, waarschijnlijk. Sir Hoster Rivers, dat jij bij mij in het team, man. Oh. Ja. Zoals ik al verwacht dat het ging gaan. Oké. Okay. Ik zal een paar Tyroshi troepen huren. Ja, één dus. Oké. Okay. Ik zie 150 per ding. Ah nee, 50 per ding. Dus 3. Ik weet niet of dat duur is eigenlijk, maar... Oké, nu moeten we gewoon weer looters zoeken. Misschien zijn er al... Is er iemand bijkomen? Nee. Looters, waar zijn jullie? Uiteindelijk ga ik naar de Iron Islands gaan en ga ik daar vazal van. Allee, eerst was het eigenlijk een mercenary company en dan uiteindelijk vazal van worden, hoop ik. En dan waarschijnlijk hebben we het noden reden. Waar zijn al die looters? Ik moet ook wel oppassen dat er ook zo slave traders of deserters zijn er ook en die zijn wel sterk. Pittig sterk. Oké, okay, als ik geen looters vind, dan ga ik mij naar... Is dat een kasteel of een stad? Dan misschien een Griffin's Roost. Dan... Ik zal zien wat dat is. Hè. Ja, het is een kasteel. Nou, het is niet zo duidelijk wat een kasteel is en wat een stad is. Ja, juist te laten mee te doen en... Loot krijgen en experience. Proud Ark, wat bent jij? Ja, ook een kasteel. Ashford is een stad, dat weet ik. En Tumbleton ook, maar... Hier moet ik wel oppassen, want hier zijn echt goede, allee, sterke troepen. Allee, sterke bandieten, dat wil zeggen. Ah, die is ook gratis, ik krijg hier Pike. En Richmond Levy, dat is wat ik nodig heb. Please protect me, they are after me. Who is after you? My father, my brother, the village elder, everyone, they have been searching for me ever since I went away. I'm telling you, I'm innocent, not every bastard is evil. My arrow was caught by the wind, I had no intention of shooting my brother's wife in the neck. But they won't listen and it won't be the wall for me. They'll be hanged and guarded. I've been waiting for them for what feels like years. That's terrible, if there's anything I could do to help. Really? Do you really want to help me? Thank the drowned god that I met you and may he watch over you. If I can stay with you, no one would dare harm me. I'll do my best to be of help around you. Pack your stuff, boy. It's time you left these lands. Good, give me a few moments to prepare and I'll be ready to move. Dus, en Pike is dus van de Iron Islands. Dus die man is eigenlijk van waar ik naartoe wil gaan. Dus Krenner Pike, of wat was het? Ja, waarschijnlijk. Is dus een bastard van de Iron Islands. Oké, nu gaan we naar Tumbleton. Oh, Broken Men, dat is wat ik zei, dat die vrij goed zijn.
Oké, okay, hopelijk is er hier een slave trader. Want je moet al mensen dat hebben om te ontsnappen van de dinges, van de bandieten. Dus... ja, nog meer Richmond Levy. Ik heb al 11 man, maar 11 recruits. Allee, 11 slechte mannen, dus... ja, oké, ik ben snel aan hun. Ik wil die Robot Knights zijn ook echt goed. Allee, als ik een paard zou hebben en een speer, zou ik ze misschien aankunnen. Maar ineens, als je zo één groep hebt verslaan, dan ben je echt... dan kun je het wel verder aan, want dan krijg je ook heel veel gevangenen van dat die hebben. En dan... oh, looters. Oh, is dat gevecht al gedaan, hè? Rush to the 8 of the Honorable Men. Oké. Een hedge... die hedge net... ja, oké. Okay. Dus er is een stumble mechanic, dus als je zo achteruit loopt, kunt gevallen. Maar die hedge knight kan hij waarschijnlijk alleen aan, maar ik wil dat niet, dus cavalry follow me. Ik wil dat mijn troepen experience krijgen. Want, allee, jij bent al waarschijnlijk volledig level en hoe ik me niet dat jij doodgaf, zo, dus mijn troepen moeten gewoon experience krijgen. Ik hoop dat ik er geen verlies. Ah, maar ik heb vrienden Storm, dus... en die is een meester, dus... waarschijnlijk heeft hij wel wat surgery, allee, hoop ik. En na dit gevecht gaat de eerste aflevering eindigen, denk ik. Het is een beetje een saaie aflevering, maar twee gevechten. Zie, dat bedoel ik met die bogen en dan... zo, we hebben gewonnen. Inwounded, Brennan Storm. Ja, nu kan ik geen gevangenen meer hebben. Oh. Dat is wel vrij goed. Is die pitchfork beter dan... nee. Oh, geen... niemand omhoog. Ik denk dat Brennan Storm, Gyrnir Pike wel een goed, ah nee, ik dacht dat hij een goed wapen had. Allee, ça va. Beter dan mijn Shipped Hatchet. Oké, waar ben ik zelfs? Ah, hier. Oké, jongens en meisjes, dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer.